Goedenavond, het is zaterdag 31 december en dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Mensen stonden vanochtend al vroeg in de rij bij de oliebollenkraam en ook in de supermarkt in Oost-Soeburg was het druk. De laatste boodschappen voor vanavond werden ingeslagen. Straks oliebollen nog. Want het is geen oud opnieuw als ik geen oliebollen heb. Want dat is verrukkelijk voor me. Ik heb vanochtend mijn bier en mijn wijn gehaald, maar ik moest mijn roomboter nog halen. Dus ja, voor de rest heb ik niet veel nodig. Gaat u zelf oliebollen maken vanavond? Nee, ik eet geen oliebollen, eet ik al jaren niet meer. Toch zijn er nog genoeg die dat wel doen. En dan het liefst van de echte oliebollenbakker. Echt bij de oliebollenkraam, is toch wel het lekkerste. Vorig jaar was het voor mijn gevoel drukker hier. En ik dacht nu van, het is al wat later op de ochtend. Dus het zal wel heel erg druk zijn. Het is ook net droog geworden. Maar valt mee. Dat komt misschien wel door de inflatie, want er wordt wel een beetje gelet op de kosten. Ook als het om vuurwerk gaat. We hebben wel minder gekocht dan vorig jaar, maar ja, ik wil natuurlijk wel gewoon potten als het tegen om 12 uur. Dus we hebben op zich nog wel best veel potten. Dus knal het nieuwe jaar in. Ja. Voor Oekraïense vluchtelingen in Zeeland zijn de feestdagen een extra moeilijke periode. Ze konden kerst niet met de hele familie vieren en dat hakt erin, weet Evert van Dijken. Die zelf uit Oekraïne moest vluchten, terug naar zijn geboortedorp Sint-Annaland. Ja, dan zijn er mijnen. De onzekerheid die knaagt toch aan je van alles wat je daar hebt. Hoe gaat het dan mee en zie je dat nog wel eens terug? Komt dat ooit nog goed? Van Dijken vluchtte in februari en bracht ook zo'n 170 dorpsgenoten mee naar verschillende plekken op Tolen. Hier in Hotel Het Raadhuis in Sint Maartensdijk werd speciaal voor de achtergebleven familie een kerstgroet opgenomen. Van Dijken werd 1,5 jaar geleden voor het eerst vader en de periode daarna had hij zich heel anders voorgesteld. Ik zei al tegen mijn vrouw van eerste kindje en dan zal het leven wel heel veranderen, maar niet weten dat het op zo'n manier zou veranderen. Ja, dat is totaal op zijn kop gezet. En dus hebben de Oekraïners in Sint Maartensdijk maar één wens voor 2023. Найбільше бажання, щоб закінчилась війна і настав мир. Maar wanneer dat is, weet niemand. Hier in Sint-Annaland werd de laatste dag van het jaar afgesloten met karbietschieten. Aan burgemeester Marleen Seibus de eer om de eerste ballen te laten knallen. Ondanks het slechte weer hielden de karbietschieters het een hele middag vol. Het oudjaarsgevoel, het hoort er een beetje bij om op die manier het jaar af te sluiten. We doen het met vrienden onder elkaar. Dan nu ook nog voor het goede doel. Dus ja, mooi kun je het niet maken eigenlijk. Want met het karbietschieten wordt geld opgehaald voor Vrienden van Siem. De stichting zamelt geld in voor verschillende initiatieven om de strijd aan te gaan tegen de ziekte kanker. De karbietschieters en het goede doel slaan daarmee 2 vliegen in 1 klap. Deze mannen die hier vandaag weer staan om karbiet te schieten, die zijn eigenlijk jaren geleden al begonnen. Maar ja, toen deden ze het nog illegaal, dus die moesten vaak vluchten voor politie en andere mensen. En die hebben contact gezocht met onze stichting Vrienden van Siem en die hebben gezegd: hey Leo, lijkt dat niet wat om het met elkaar te gaan doen, dat we een goed doel aan ons karbietschieten verbinden. En wie heeft er nou het meeste talent voor? Nou, het is eigenlijk meer geluk dan wijsheid. Laten we het daarop houden. De camping hier in Zoutelanden zit vol in de winter. Vooral met hondenbezitters. De reden is rust, ruimte en het gebrek aan vuurwerk. Er zijn zeker mensen die hierheen komen omdat er zeker in de aanloop naar oud en nieuw weinig vuurwerk afgestoken wordt. Het is hier niet helemaal vuurwerkvrij, maar het is geen grote knallerij hier, zeg maar. Dus dat trekt zeker mensen met een hond. Ja. Dag mevrouw. Hoi. Waarom staat u op deze camping? Omwille van de rust. Dus de hondjes zijn heel graag aan het strand. En heeft het ook met vuurwerkarme zone te maken? Ja, sowieso. In onze buurt wonen heel veel Nederlanders die wel nog graag vuurwerk gebruiken. En dan is dit wel heel rustig voor hen. Een aantal jaren geleden was dat wel nog zo. Maar eigenlijk nu, de laatste jaren, wordt er eigenlijk bijna geen vuurwerk meer afgestoken. En dan merk je ook wel aan de honden hier in de buurt dat het wel echt rustig is. Geen harde knallen hier zo in Zoutelanden?
Dat is de reden waarom u deze kant op komt? Ja, zeker weten. Er komen zeker mensen die hier rest voor hun hond zoeken. En dan gaat het vooral om de zware knallen, dat ze die niet hebben. Het siervuurwerk met oud en nieuw is hier ook. En ja, daar storen ze zichzelf minder aan, zeg maar. Ja, ja. Zo'n 300 atleten, verdeeld over meerdere afstanden, trotseerden vandaag wind en regen in de tankloop tussen Westkapelle en Dishoek. Het evenement werd 2 jaar niet gehouden vanwege corona, maar geldt voor deze atleten weer als afsluiter van het hardloopjaar. Bij de mannen een kopgroep van 3 lopers op de lange afstand over 20 kilometer. Erwin Harmes, Peter Biemenga en Juri Versluis, alle 3 uit Middelburg. En bij de vrouwen gaat Leonie Ton uit Wissekerke de wedstrijd winnen. Ze loopt hier in Dishoek al aan de leiding, halverwege de wedstrijd. Op de wedstrijd over 10 kilometer loopt Danny Huibrechtse uit Westkapelle voorop, de verrassende winnaar van de kustmarathon van dit jaar. En Huibrechtse sluit het sportieve jaar in eigen woonplaats dus af met een overwinning. Het is gewoon een leuke loop en een mooie afsluiter van het jaar. En ik denk voor heel veel mensen ook gelijk een mooi begin van het nieuwe jaar. Het wordt een mooi loopje en dan gelijk de gezondheid weer een goede boost geven. Peter Biebenga uit Middelburg, die derde werd in de kustmarathon, wint vandaag de wedstrijd over 20 kilometer. Ja, ik hou wel van een beetje wind en een beetje regen. Daar hou ik wel van. Daar heb ik niet zoveel last van, dus dat is prima. Ook voor de andere atleten zit het hardloopjaar erop. Op naar volgend jaar. We hadden op de laatste dag van dit jaar te maken met bewolking en periode met regen. En daarbij hadden we een krachtige tot harde zuidwester. Bovendien was het op deze laatste dag van 2022 extreem zacht met maximumtemperaturen tussen 13 en 16 graden. Vlissingen kreeg een nieuw dagrecord en daar werd het vanmiddag 13,8 graden. En dat is in de afgelopen ruim 100 jaar nog niet eerder gebeurd. Vanavond wordt het geleidelijk wat droger en tijdens de jaarwisseling blijft het ook overwegend droog bij 10 à 11 graden. In de loop van de nacht kan er dan wel weer af en toe wat regen vallen. Morgen is het ook bewolkt met soms wat regen, maar met name in de loop van de middag en avond perioden met regen. Het wordt morgen 12 à 13 graden bij een matige tot krachtige zuidwestenwind. De komende week blijft het wisselvallig en het is nog steeds vrij zacht. Met name op dinsdag wordt het even wat koeler met 7 graden. En dan zijn er ook wat droge perioden en kan de zon soms doorbreken. De andere dagen zijn bewolkt en regenachtig. En tot zover en graag ook tot straks bij Zeeland de Week. Met een overzicht van het Zeeuwse nieuws van de afgelopen week.